Vanavond in Waakhond op Sky TV. DNA behandelt vuurwapenwet, wet hazardspelen en instelling Constitutioneel Hof. Examenresultaten middelbare scholen vergelijkbaar met vorig jaar. President Bouterse gaat in persconferentie in op actuele politieke issues. En India probeert de relaties met het Afrikaanse continent te verstevigen. Afgelopen donderdag werd op de middelbare scholen de uitslag van het eindexamen bekendgemaakt. De Waakhond reportageploeg bezocht onder andere de algemene middelbare school AMS. Wat is je naam? Marushka Matrejo. Ramona Musenek. Ernesto Roeser. Yannick Zeng. Ben jij geslaagd? Jawel, ik ben geslaagd. Ja, ik ben geslaagd, ja. Jawel, ik ben geslaagd. Jawel. Hetzelfde, idem. Wat zijn de emoties die nu door je heen gaan? Nou, ik weet niet, ik moet nog even bijkomen. Want in het begin zag ik gewoon een H en een A en ik begreep niets van. En de eerste gedachte was, oké, volgend jaar beter. Maar toen ik het begreep, op het moment dat ik het begreep, dacht ik van... Dus ik echt hard huilen. Blijdschap en echt trots. Ja. Wel, ik ben... eindelijk kan ik nu ontspannen, want ik was zo gestrest, opgelucht. Ik voel me happy, echt super happy, want ja, dit ding staat me echt dwars. 2 weken wachten. En ja, nu kan ik als het ware eindelijk ademen. Nou, niet echt emoties hoor, want ik heb me ingezet en ik had het resultaat verwacht. Nou, de emoties zijn heel sterk. Ik ben echt blij. Dus ik kan het gewoon niet in woorden vertalen, laat ik zo zeggen. Maar ik ben echt blij. Ja, ik zou hetzelfde zeggen. Ja, heel veel blijdschap. Je hebt je heel jaar door ingezet. En dit is het resultaat als je inzet. Je bent geslaagd. Nu kan je lachen. Ik ben blij. Over naar de volgende fase in je leven. Ja. Had je dit alles verwacht? Ja, toch wel ja. Nou, ja, ik wel. Ja, ik ook. Ja. Ik had wel, om eerlijk te zijn, ik had wel genoeg punten om te slagen, maar ja, anything kan gebeuren. Dus ik was wel een beetje, misschien had ik weet je, ik zat ertussen, maar ja, ik ben toch geslaagd en ik ben echt blij. Gelukkig, ja. Ja, ik had het verwacht. Helemaal niet, want ik ben met gegaan naar het examen. Met 3 vijfjes, maar ja, ik had ergens het gevoel van, ik kan het, dus ik ga toch ervoor. En het is uiteindelijk gelukt. Welke vakken waren knelpunten voor jou? Eco 1 en economie 2 had ik problemen. Wiskunde was een knelpunt, maar de rest viel mee. Engels, economie 1 en ik twijfelde even bij sociologie, maar het is toch gelukt. Waarschijnlijk is het toch gelukt. Nou, voor mij, ik was echt bang voor WIS 1. Het was ook elk knelpunt, ik denk dat ik daar de laatste heb. En Nederlands samenvatting. Het was niet echt moeilijk, maar je weet nooit of je het goed hebt of niet. En biologie was ook lastig, maar het is wel gelukt. Ik had geen moeite met die vakken. Het was cum laude geslaagd. Ja. En hoe was het tijdens het examen? Tijdens het examen, dus je maakt het examen maar je hoopt dat je het beste eruit haalt. En bij mij is het beste eruit gekomen. Ja, heb je al een idee wat je na de AMS zal doen? Ja, om en bij. Om en bij, ja. Wat zou je graag willen worden? Ik zou graag toerisme, in die richting van toerisme willen studeren. Ja. Maar ja, met die financiële situatie van nu, en meestal toerisme is HBO-opleiding. En HBO-opleiding is meestal vreemde valuta. En ja, met die koers van nu om het dan om te gaan zetten, dus het wordt best wel zwaar. Maar ja, ik kijk wat het wordt. Ik heb nu om en bij, ik wil naar FR gaan om business in die richting van accountancy te gaan, dus financial business en zo. Ik ga naar de universiteit. Nou, ik heb niet echt een idee, maar ik ben zeker van binnen een week heb ik het idee zeker wel. Ik heb al een paar dingen gehighlight, dus ik moet nog kiezen. Ja, ook hetzelfde. Ik heb wel een idee, maar ik moet nog een beslissing maken.
Jawel, ik ben van plan om naar de Suriname School of Accountancy te gaan. En ja, verder werk zoeken en zo. Als directeur ben je nooit tevreden, want je streeft altijd naar zo hoog mogelijk percentage. Of dat alle leerlingen slagen, maar dat is natuurlijk een streven. Wat zijn de resultaten van dit jaar vergeleken met die van vorig jaar? In percentage uitgedrukt, de eerste keer zijn we nu 3% op vooruit te gaan. Het aantal percentages is slechts een meetmoment om aan te geven of een school goed is of niet goed. Want het aantal percentages, zoveel zijn geslaagd, geldt voor heel wat mensen. Oh, die school is goed, die school is minder goed. En dat is fout. Kijk, het ministerie weet precies welke scholen normaal draaien, welke scholen niet normaal draaien. En gelukkig het ministerie, ze willen natuurlijk goede resultaten, hoge percentages, maar ze weten dat dat niet zaligmakend is. Er zijn momenteel geslaagd 81 leerlingen van de 138 en dat is 58,7%. Vorig jaar hadden we 70 op een totaal van 126 en dat was 55,6%. Aantal herkandidaten die we nu hebben 29, dat is 21%. Vorig jaar hadden we 30 en dat was 23,8%. We hebben 2 leerlingen die inhaalexamen moeten doen. Ze waren ziek, dus hebben 1 of 2 vakken niet kunnen doen. Het aantal afgewezene kandidaten dit jaar 26, dat is 18,8%. En vorig jaar was het 19,8%. Hadden we 25 leerlingen die waren afgewezen. 70% van de leerlingen van het lyceum is direct geslaagd voor het eindexamen en 15% heeft een herexamen. De geslaagden zijn uiteraard dolblij. Een verslag van de Waakhond reportageploeg donderdagochtend op het terrein van het lyceum aan de Passiebloemstraat. Wat is je naam? Shivaram Kumar. Mijn naam is Pawan Akhaiber Singh. Sharani Rangu. Hinesh Mahadwar Singh. Haltman Sailena. Ben je geslaagd? Jawel, ik ben geslaagd. Nou, aan mijn stemming kunt u het zien. Ik verwachtte het niet, maar ja, dit is het. Ik ben geslaagd. Ben geslaagd. Jawel! Jawel, ben geslaagd. Had je dit alles verwacht? Nou, eerlijk gezegd, ik had wel verwacht dat ik zou slagen, maar het resultaat kan je altijd verrassen. Nee, ik had het niet verwacht, want ik dacht dat ik op examen echt geknoeid had. Maar ja, ik heb het weggehaald, dus ik ben echt blij. Kijk, ik heb wel hard gewerkt, maar je weet, er zijn toch wel wat twijfelgevoelens en zo, want je weet niet, het is verraderlijk. Maar ja, het is 3/4 dat ik het verwacht. Nou nee, ik was echt zenuwachtig in het begin. Ik ben gewoon vroeg gekomen, ik dacht gewoon om al die drukken even weg te verwerken. Ja, en dan heb ik dit gehad, en geslaagd. Ik was wel twijfelachtig, omdat we zo hard hadden gestudeerd. En toen kwam examen en dat was alles zo... Ik weet niet, voor mij was het moeilijk, maar ik heb mijn uiterste best gedaan. Wat zijn de emoties die nu door je heen gaan? Emoties? Nou, ik heb 1 woord alleen, dat is feesten. Ik voel gewoon alle lasten gewoon van mijn schouders, niets, gewoon licht. Ik voel me licht, ik voel me lekker. Die emoties, ik kan je niet vertellen. Ik kan gewoon in de 7e hemel nu gaan zeggen. Ik ben gewoon te blij. Ik heb gehusteld, want ik was een enigste leerling van de klas die eerste kwartaal niet zou halen. En ik heb het weer gehaald. Zo, helemaal blij. Ik weet niet wat ik moet doen. Ik ben blij, omdat ik het niet... Ik ben echt blij. Alles van mij is niet blij. Blij. Nou, ik ben klaar met lyceum. Ik ben klaar met VWO. Welke vakken waren voor jou een knelpunt geweest? Dus welke moeilijk waren. Zo, scheikunde en een beetje natuurkunde. Sowieso natuurkunde en wiskunde. Scheikunde, natuurkunde. Waarmee ik een beetje moeite had is natuurkunde. Dat was een beetje wel op niveau. En aardrijkskunde. Daar was een beetje denkwerk, maar voor de rest was het wel. Het was te makkelijk. Natuurkunde, alle natuurkunde eigenlijk. Die was het zwaarst. En hoe was het examen voor jou? Over het algemeen was het examen, het was te maken. Ik mag niet echt klagen. Nee. The pressure was real. Het was echt, iedereen was echt van, we moeten goed werken om te kunnen slagen. En mijn vrouw was er altijd. Ze zei van, maakt niet uit wat er gebeurt. Je leven gaat door. Eerlijk gezegd, examen was
makkelijk opgesteld. Voor mij hoor, dat was mijn mening. Maar het hangt er ook van af hoe je hebt gestudeerd. Dus, maar de resultaten zijn te winnen. Examen, het was echt van moeilijke nachten, slapeloze. Ja, maar alles ingezet, alles heb ik dit gehaald. Ik kan dat niet zeggen, want ik was helemaal down. Ik had geen tijdtekort of wat dan ook. Maar ik heb me 100% ingezet. Dus ik was echt bang voor vandaag. Maar ik heb het gehaald, ik ben gewoon te blij. En weet je al wat voor beroep je gaat doen later? Ik ga misschien de medische kant op of een businessman. Als beroep moet ik nog echt goed gaan informeren wat ik precies exact wil doen. Maar ik heb wel een richting, een studierichting naar waar ik op wil gaan. Ja, ik wil gaan voor de psychologen. Dus ik kijk of ik geselecteerd word. PTC? Wel, ik ga nu de keuze doen. En welke school zou jij graag willen bezoeken? Ik zoek dat nog. Ik ga nog naar open dagen van alle universiteiten en ook andere opleidingen. Dus ik check dat nog echt even. De ADEC. Misschien ADEC of UNASAT. Nee, ik heb geen idee. Maar ik heb wel een paar keuzes, maar ik ben nog niet zeker. Dus ik ga vandaag echt praten en kijken wat ik kan doen. We hebben een slagingspercentage van 70%. Van de 307 kandidaten die deelgenomen hadden aan het examen zijn direct 214 geslaagd. En dat kwam overeen met 70%. Ongeveer 15% heeft her. Dus we hopen natuurlijk richting 80% te gaan. Vergeleken met vorig jaar, is het gestegen of is het juist gedaald? Nou, het is voor mij met 1% gedaald, maar dat is een normale schommeling zou je kunnen zeggen. Weet u misschien waaraan het heeft gelegen dat er een daling heeft plaatsgevonden? Nou, vooral bij het vak aardrijkskunde is er slecht gewerkt. Ik heb de collega's van aardrijkskunde opgeroepen om even te gaan kijken wat er aan de hand is. Het moet geëvalueerd worden. Zijn er misschien nog andere vakken waar u kunt zeggen dat de kinderen misschien slecht hebben gewerkt? Economie 2, maar niet overal, niet bij, over de hele linie. Wat wel bij aardrijkskunde in bepaalde klassen het geval is. In bepaalde klassen, ja. Heeft u een boodschap voor alle studenten? Nou, aan de geslaagden zeg ik, doe je best. Je hebt een goede basis hier gehad. Het is de bedoeling dat jullie doorgaan, een academische graad over enkele jaren halen. En daarvan ben ik van overtuigd als je je best gaat doen. Aan de mensen die herexamen hebben, dan die zeg ik, geef niet op, ga niet bij de pakken neerzitten. Werk nog 2 weken hard, dan heb je het jaar gered, natuurlijk met een diploma. En dan kan jij ook verder. Aan de mensen die het niet gehaald hebben, helaas, ja, je kent de klappen van de zweep, geef niet op, kom terug. En volgend jaar haal je het wel zeker. De Nationale Assemblée is deze week in openbare vergaderingen doorgegaan met de wet wijziging vuurwapenwet, de wet hazardspelen en de wet instelling constitutioneel hof. Maar ook actuele politieke issues kwamen aan de orde, waaronder de verhoging van de schoolgelden. Een verslag van de Waakhond reportageploeg. We zijn over 1 punt niet overeengekomen, maar we zijn wel overeengekomen over de bijdrage aan materiaalkosten voor MULO en het lager beroepsonderwijs, waarbij in samenspraak met de regering, dus in samenspraak met de Raad van Ministers, is besloten materiaalkosten voor MULO onderwijs te heffen op 70 Surinaamse dollar voor een heel schooljaar en voor het LBO 75 Surinaamse dollar voor een heel schooljaar. Wanneer we deze bedragen zouden uitzetten op maandbasis, dan zou op MULO-onderwijs praktisch per maand betaald worden 5,83 Surinaamse dollar en op LBO zou per maand betaald worden 6,25 Surinaamse dollar. Als we hem uitzetten op dagbasis, dan zou praktisch de student voor een dag betalen 19 Surinaamse dollar cent en 21 Surinaamse dollar cent. En dat zou praktisch, zou u kunnen zeggen,
niet eens de waarde kunnen zijn van een toffie. Mevrouw de voorzitter, we zijn uiteindelijk, praten wij in ons onderwijssysteem op vast onderwijs van inschrijfgelden. En op vast onderwijs zal gelden 250 Surinaamse dollar voor de volgende onderwijstypen. Het HAVO, het VWO, het IMO, de avondopleiding voor de onderwijzersakte, de avondopleiding voor de hoofdakte, het Christelijk Pedagogisch Instituut, het SMO, Schakelinstituut Middelbaar Onderwijs, het SMABO, dat staat voor Schoolmediatheek. En verder hebben we dan ook nog voor de IMO-scholen het inschrijfgeld gehouden op 250 Surinaamse dollar op hetzelfde niveau als het vorig schooljaar. Omdat we daar hebben gezien dat we makkelijk kunnen schuiven met een aantal zaken. Voor het NATIN, en u weet dat NATIN heeft praktijkopleidingen. Wij weten allemaal dat middelbaar beroepsopleidingen, dat praktijkgedeelte van eminent belang is voor de kwaliteitsbewaking, zodat een student direct praktijkklaar kan zijn, is het inschrijfgeld 250 Surinaamse dollar gebleven. Maar de materiaalkosten zullen afhankelijk van de opleiding variëren tussen 100 Surinaamse dollar en 250 Surinaamse dollar. Een apothekersopleiding heeft meer practicum dan bijvoorbeeld een opleiding die elektrotechniek. U weet dat chemicaliën behoorlijk duur zijn. En u weet dat bijvoorbeeld wanneer u vakken moet doen als bouwkunde, elektrotechniek, werktuigbouwkunde, de aankoop van materialen is bijzonder gestegen bij de winkels en de leveranciers. Wij hebben uiteindelijk een kostencalculatie ook gemaakt. En ik denk, voorzitter, ik heb alles hier bij de hand, berekeningen. En laat me u even inlichten. We hebben ook een kostencalculatie gemaakt voor de lagere scholen. En een student kost ons zonder de berekening van een docent betalen op jaarbasis 387 Surinaamse dollar. We hebben vandaag de beslissing genomen dat voor de openbare scholen en het kleuteronderwijs het inschrijfgeld, niet het inschrijfgeld bedoel ik, corrigeren, de materiaalkosten is vastgesteld op 35 Surinaamse dollar. En het FIBOS heeft aangegeven dat zij voor de materiaalkosten zullen hanteren voor het basisonderwijs het tarief van 65 Surinaamse dollar. Voorzitter, zolang de staat geld had, was er geen vraagstuk. Nu heeft de staat minder geld, geen geld. Dus nogmaals, het vraagstuk is een financieringsvraagstuk. Wat land die nodig heeft, wordt niet opgebracht door de leerling of door de student. Het minimale dat wordt gevraagd, voorzitter, echter, is nog steeds te hoog voor de minder draagkrachtigen. Zeker tegen de achtergrond van de lastenverzwarende maatregelen die we hebben gehad. Mijn voorstel is, verhoog de ouderbijdrage voor mensen die het kunnen betalen, mensen zoals wij die hier werken. En help met de ruimte die ontstaat, degenen die het niet kunnen betalen. Ik denk dat dit de richting is waarop we een mogelijke oplossing moeten zoeken. Want voorzitter, de regering heeft de ouderbijdrage in eerste instantie weggehaald. Bedankt, voorzitter. Totaal geen hoop meer, voorzitter, voor de arme mensen die het al moeilijk hebben. Er was beloofd, voorzitter, voor de verkiezingen. Armoede is onze enigste vijand. Onze enigste vijand, voorzitter. En nu, voorzitter,
worden wij verplicht gehuwd met onze enigste vijand, voorzitter. Oost-West, Noord-Zuid, NDP het slechtst. Ja, we horen u. We U hoeft horen niet die te dingen, schreeuwen. voorzitter. De mensen zullen de schoolgelden niet kunnen betalen, voorzitter. U gaat zien, oktober. Vele scholen zullen lege stoelen hebben. Net als OCR 23 mei jongsleden, voorzitter. Lege stoelen overal. En waar zullen de kinderen zijn, voorzitter? Op de goudvelden, prostitutie. Op de hoeken dingen verkopen, voorzitter. Om aan een beetje geld te komen. Waar gaan wij naartoe, voorzitter? Dan hoor ik hier allerlei dingen zeggen, voorzitter, die niet relevant zijn op dit moment. De ouders, de eenoudige gezinnen gaan de schoolgelden niet kunnen betalen. Foei toch! Binnen een jaar. Arme mensen worden uitgeknepen, uitgemolken. Ja, u hoeft niet zo te schreeuwen. Voorzitter, het is triest. Het is triest. Ik weet wat het betekent, Ja. voorzitter. Waarom U mag praten, maar u hoeft niet te schreeuwen. We horen u. Gaat u kijken in die buurten, voorzitter. Er is gewaarschuwd voor dit beleid. Toch is men doorgegaan. Nu zie ik, waar is dat geld van het seksboekenproject, voorzitter? Zoveel miljoenen daar verbrast. Het trampt van ergens naar nergens, voorzitter. Afgelopen jaar, maart, zou de eerste Waakhond rijden, voorzitter. Weet hoeveel geld daar gemoeid is gegaan, voorzitter? En zo zoekt men nu geld, want de ouders moeten dat geld gaan storten bij financiën, want financiën zoekt geld, voorzitter. Foei toch! Eigenlijk wil ik niets meer zeggen, voorzitter. Ik hoef geen rekening te houden met de tijd, voorzitter. Ik ben hier namens het volk, voorzitter. Wat ik daar hoor van de minister, voorzitter, de mensen gaan niet kunnen betalen. Ik ga naar de praktijk meenemen, voorzitter. Een gezin, voorzitter, een oudergezin, heeft een kind die moet studeren op de universiteit. Heeft eentje op IOL en eentje die gaat naar het NATIN, de analistenopleiding. Albei al genomen 2350. Moeder is interieurverzorgster, verdient 850 gulden. Waar haalt die arme vrouw dat geld vandaan, voorzitter? Ik ga u brengen naar mijn periode universiteit, voorzitter. 250 gulden was al zwaar voor de studenten. Velen bleven weg, voorzitter. Ik had een Noah-busje, voorzitter. Ik heb het nog steeds. Grijs, blauw, voorzitter. Was vol met studenten gepropt. Ik ging thuis bij ze om ze op te halen. En na college, na 10 uur 's avonds, weer thuis te bezorgen, voorzitter. Nu, voorzitter, na kier desma, voorzitter, met tegen u, voorzitter. Hij had me. Ik weet dat de mensen weg zullen blijven van de school. Dit is moordend voor de studenten, voorzitter. Zo stimuleer je onderwijs niet, voorzitter. U gaat zien, hangjongeren gaan toenemen, voorzitter. Criminaliteit zal toenemen. Prostitutie zal toenemen. Waar met dit beleid? U kunt op de tafel slaan, meneer de minister. Maar u gaat zien, de schoolbanken zullen leeg blijven. De universiteit zal leeg zijn, net als een bepaalde partij. Voorzitter, dit is moorden naar de gemeenschap toe. Ik sta niet achter dit, voorzitter. Hij had niet allemaal die zet doen aan die stangasma. Maar aan de doen dat trasma doen. Oké. Ja, voorzitter, dank u wel. Voorzitter, ik pleit voor elk kind is een kind dat naar school moet. Voor kinderen met een leeftijd van 3 tot 16 jaar moet onderwijs verplicht en gratis zijn. Het is een universeel recht van elk kind. Dan zal het wel schandalig zijn, voorzitter, dat we met een inwoners van 500.000 niet elk een die kans geven om onderwijs te genieten. Voorzitter, ik wil zelf het advies geven aan de regering om minder dienstreizen van ministeries te doen. En dit geld, onze zure US-dollars, brengen zeker geld in het laadje van ons onderwijssysteem. Ik ben geen voorstander, voorzitter, dat het geld op een rekening van het ministerie gestort wordt. Er is geen geloof, geen vertrouwen in goed budgetteren. Nu al zijn bewakingsbedrijven al maanden niet uitbetaald. Wordt dat misschien gebruikt om de rekening te betalen met de gelden van de ouders? We hebben recent nog meegemaakt van de pensioengelden van EBS, wat er daarmee gebeurd is. Het zou fijn zijn dat de gelden zelf op de rekening van de scholen gestort worden. Voorzitter, vanaf ons jeugd worden wij geleerd dat wij altijd moeten studeren.
Zelfs bij het verdelen van de computers op de school zei onze First Lady, jouw diploma aan een meisje is het diploma is je eerste man. En aan een jongen, jouw diploma is jouw eerste vrouw. Voorzitter, wanneer wij doorgaan met deze verhoogde inschrijfgelden, dan wordt het niet een diploma je eerste man, maar werkelijk een leven. Ja, mag mevrouw Bink doorgaan? Ja, mag mevrouw Bink doorgaan? Ja. Een echte man of een echte vrouw. Voorzitter, laten wij voorkomen dat kinderen drop-outs worden en aan kinderarbeid zullen doen. Wij zullen de ouders bij deze moeten helpen, voorzitter. Voorzitter, ik vind het zo jammer dat de minister het zo simplistisch ziet van de mensen die minder daadkrachtig zijn om deze schoolgelden in termijnen te betalen. Het is echt moeilijk voor velen van onze samenleving om deze extra kosten te doen, voorzitter. Ik doe een groot beroep. Elk kind heeft recht voor onderwijs en laat het gratis zijn, zoals de grondwet in artikel 39 zegt. Er is geen discrepantie van rijk en arm. Elkeen heeft recht op onderwijs. Om een land te ontwikkelen hebben wij kaders nodig. Alle kinderen moeten zoveel als mogelijk de schoolbanken bezoeken, dus naar school gaan. Zij zullen de toekomst van ons bepalen. Zij zullen de toekomst van ons overnemen. Wat wij net gehoord hebben van de minister, voorzitter, heeft mij ook erg geraakt. Want in het stabilisatieplan, herstelplan, is duidelijk aangegeven dat er geen kostenverhogende maatregelen voor de gezinnen voor wat betreft de toegang tot kwalitatief goed onderwijs zal plaatsvinden. Hoofdstuk 3.2, uitkomst 3. Dan verbaast het mij wel, ja, dat dit ingevoerd wordt. Voorzitter, thans heb ik ook gezien dat artikel 39 van de grondwet ook hier luidt in lid 1. De staat erkent en waarborgt het recht van alle burgers op onderwijs en biedt hun gelijke kansen op scholing. Voorzitter, wij moeten voorkomen dat een kleine groep in onze samenleving, die rijke lui, alleen die kaders zal kunnen leveren voor onze maatschappij. En dit is echt in strijd met de grondwet artikel 39. Voorzitter, de minister heeft aangegeven dat er materiaalkosten betaald zullen worden. De vraag is er daarnaast ook inschrijfkosten? Ook verbaast het mij, voorzitter. De meesten van ons hier hebben gratis onderwijs genoten van regeringen. Waarom moeten wij onze jeugd, die de toekomst zal bepalen voor ons land, dit aanbieden? Voorzitter, we hebben geluisterd naar de minister. En het zou beter zijn wanneer dit niet de toon zou zijn, voorzitter, welke de minister heeft aangezet hier, voorzitter. Voorzitter, maar daarop gaan we niet verder reageren. Voorzitter, de regering Bouterse 1 heeft gezegd voor de verkiezingen, voorzitter, dat inschrijfgeld niet meer betaald hoeft te worden, voorzitter, afgeschaft moet worden. Vandaag komt de minister hier een calculatie presenteren, voorzitter, waarom inschrijfgeld wel betaald moet worden, voorzitter. En zo zijn er tal van zaken in het land, voorzitter, waar men populistisch heeft willen doen om een bepaald verkiezingsresultaat te halen. En vandaag zit die totale samenleving met de gebakken peren, voorzitter. Van gezondheidszorg tot veiligheid, voorzitter. Van basiszorgverzekering tot infrastructuur. En zo kunnen we doorgaan, voorzitter. Een ander punt is namelijk dat wanneer de reële berekening nu wordt gemaakt, voorzitter, waarom het ministerie van Onderwijs de reële berekening niet voor de verkiezing heeft gemaakt en toen de regering de president heeft geadviseerd van luister, dit is niet het traject die moet opgaan, anders gaan we in de ravijn terechtkomen. En ik vind het erg, voorzitter, dat omdat inderdaad een behoorlijk deel bij onderwijs gratis is, voorzitter, de minister hier een vergelijking komt maken, voorzitter.
en een oordeel velt over hen die afgestudeerd zijn aan de universiteit, aan de middelbare school of waar dan ook. Waar is er werkgelegenheid die de regering heeft gecreëerd voor die samenleving? Er zou werkgelegenheid gecreëerd worden. Met hoeveel procent is werkgelegenheid toegenomen in het land, voorzitter? Mensen die een bachelor... Sorry. Oh, no. Ja, u moet wel bij het punt blijven. Rond u af. Dat Jogi kan afronden. Plaatst u morgen een advertentie in de krant, voorzitter. Iedereen die een bachelor heeft en werk zoekt, laat u zien hoeveel mensen er zijn en hoeveel keren de mensen gesolliciteerd hebben. Voorzitter, het is beter om faciliteiten te creëren voor mensen die afgestudeerd zijn dan hier te staan en ze te verwijten, voorzitter. Dank u. Op een persconferentie in het perscentrum van het kabinet van de president eerder deze week ging president Bouterse in op diverse actuele politieke issues. Een verslag van de Waakhond reportageploeg. De opwekking van Chiralco is medegenomen. Het wordt niet apart berekend, het is medegenomen. Nogmaals, we weten dat de zaak echt zwaar is voor de mensen. We hebben dus daarom ben ik met de mensen met de minister van NH, de deskundigen van het kabinet, deskundigen buiten het kabinet, deskundigen van IBS gaan zitten van wat kunnen we op korte termijn nu doen om direct enige verlichting te geven aan ons volk. Ik bedoel, daar zijn we voor. En we zijn een heel eind gekomen, we zijn er nog niet, omdat we nog geen, er is nog geen duidelijke eensgezindheid van de benadering van de kostprijs. Ander zegt 12, ander zegt 13, ander zegt 14, ander zegt 15, 16, 17 dollarcent. Maar bij berekeningen zien we soms ook ver boven de 20 dollarcent. Vrij gecompliceerd. Belangrijk is wanneer zo'n zaak, het is zoals een kunst, maar dan moet die president zich de persoon gaan bezighouden. Dat hebben we dus gedaan. In de eerste kolom. Die 450 kilowattuur is 153,25. Bij de verhoging in mei is hij 153,25 gebleven. 500 kilowattuur, nog steeds weer terug naar april 16, was 171,25. Bij de verhoging kwam hij op 268. We hebben hem nu op basis van wat men noemt de staffelmethode. De persoon die 171 betaalde, gaat nu betalen 178. Dat wil zeggen een verschil van ruim 90 SRD. De persoon die 650 betaalde in april, betaalde 650 kilowattuur, betaalde 225. En die gaat nu met verhoging betalen 200, zeg ik het goed? 265. Dat wil zeggen, dus volgens de staffelmethode, dat wil zeggen dat de verlichting wordt voor de mensen van 231 gulden. De mensen van 1100 kilowattuur betaalden 401. En toen kwam de bom, bijna 1500. Bij de nieuwe staffel gaan ze 768, oftewel een korting van 691. Dat wil zeggen dat dit zijn we al samen overeengekomen. We zijn al op de goede weg. We zijn ook erg ingenomen met het feit dat de organisatie van de SER heeft aangeboden om ook een steentje bij te dragen
Ik denk dat ze vandaag, zeker morgen, met de minister praten. En nogmaals, ik trek alles uit de kast om de mensen zoveel mogelijk te vrijwaren van de te zware last, omdat we weten hoe hard het is. En tegelijkertijd is het ook zo dat we wel constant gaan vragen naar enige bijdrage, omdat we allemaal wat offers moeten brengen. Ik denk dat dit ik weet niet wie vandaag jarig is, dat dit een mooi cadeautje is voor de mensen. En we zijn er nog niet. De eerste keer toen ik in de DNA zei dat de koers, zeker de DNA, dat was toen rond de 800 en iedereen was zenuwachtig, want het zou richting 10 gaan. Heb ik gezegd, als ik hier weg ga, zal de koers droppen. Moet je niet vergeten, de koers is toen gegaan naar 6,89. Naderhand, toen de banken werden ingeschoven en de bonafide camio's werden weggedrukt, de koers werd daarna vrijgegeven, hebben we kunnen zien dat de zaak zich successievelijk is gaan verschuiven en zit nu rond de 37, 27, God knows in die buurt. Maar ik heb een heel lang onderhoud gehad, omdat dit natuurlijk een heel nijpende zaak is. Als je zelf naar EBS kijkt, EBS heeft het probleem van een enorme overheid, EBS heeft het probleem van de brandstofprijs, EBS heeft het probleem van de koers. Nou, eigenlijk heeft ieder last van de koers. Natuurlijk Mano Gado en nog minder Tovenaar. Ik heb heel lang gesprek gehad bij mijn terugkomst met de president van de Centrale Bank en onze president-commissaris. We zijn intern ook bezig met de regering, zeker de minister van Financiën. Er zijn nogal wat problemen die voor onze deur staan en we moeten er alles aan doen om de lood zo licht mogelijk te maken voor onze mensen. En hun in uiterste gevallen, in elk geval, het gevoel te geven van, we weten het, het is zwaar, het is moeilijk, we zijn in rough waters, maar de regering denkt aan ons. En de regering informeert ons waarmee ze bezig zijn. En wij zullen die lijn wel moeten vasthouden. Er zijn nog een aantal zaken die nog vlak voor de deur zijn, die wij voorlopig vasthouden. Zo weinig mogelijk verhogingen nu. Laten we kijken hoe dit uitpakt. Ondertussen gaan we kijken of we hier nog iets aan kunnen doen. Kortom, het is belangrijk dat we vertrouwen hebben dat een regering daar is om alles eraan te doen met onze Surinamers, dat de situatie draaglijk blijft voor onze mensen. Het is niet om niks te vergoelijken, maar voorlopig kunt u echt in Suriname wonen dan in bepaalde landen in het Caribisch gebied. Er is een MOU getekend tussen Suriname en de Alcoa. En er is afgesproken. U weet dat in het verleden Suriname eigenlijk vrij vertaald de Alcoa subsidieerde. En er is afgesproken dat men 4 jaar nog de dam zou beheersen, waar daarna de zaak eigendom zou worden van Suriname. Er is toen een hele situatie ontstaan met een zekere Monaco. Er is heel veel vertraging in de zaak gekomen. Het is dus wel
ja, eigenlijk tijd om de zaak weer op te speeden, waardoor we een grotere gebruik zouden kunnen maken. Want op het ogenblik kopen wij nog steeds stroom van de Afabakadam. Daarom zei ik u dat binnen de kostprijzenzaak is inbegrepen. Eigenlijk was de stroomrekening verhoogd. En er is een regeling getroffen om dat enigszins. Misschien kan meneer Sarjuli kent de zaak beter. U kunt het, want u bent in de onderhandelingscommissie geweest, kunt u wat. Of ik het ook hier staan. We betalen nog steeds de stroomrekening. We krijgen 80 megawatt van Suralco op dit moment. En we mogen trekken tot 110 megawatt. Dat hangt af omdat er heel vaak niet genoeg water is in het meer. Rekening houdende, we hadden een energieprijs die voor 1999 getekend was, in 1999. En we zijn gestart in, ik dacht 2014, in juni met een nieuwe prijs, welke 15 jaar, maar niemand had voorzien dat de olieprijs op die manier zou gaan. En het was gebaseerd op de olieprijs. Vandaag aan de dag betalen we meer. Wanneer de MOU weer in werking is en de zaak compleet is, betalen we een heel ander tarief dat voor de komende 5 jaren anders is. 2 jaar is al opgebruikt, maar Suriname betaalt nog steeds voor de energierekening van Suralco. We betalen nu een lagere prijs op basis van het contract voor 1999. Dat betalen we op dit moment. En het verschil zal, nadat de MOU in werking gaat treden, gaat dat verschil dan weggemaakt worden. Op dit moment is dat een lening aan Suriname. We betalen de oude prijs. Maar de oude prijs heeft te maken met het nieuwe contract dat moet komen. En 31 december 2019 komt het dan volledig in handen van Suriname. Ik dacht 14, 15 jaar eerder dan normaal. De kwestie van doe. We hebben heel veel respect voor onze partners. En derhalve ook voor doe. Er is een gestructureerd overleg. Men heeft minstens 1 minister in de RVM. En de laatste tijden hebben we gezien, zowel in de Nationale Assemblée als buiten de Nationale Assemblée, dat doe het erg moeilijk heeft om eigenlijk binnen de coalitie te blijven. Nadat men de brief geschreven heeft, waarbij ze volledig zijn geïnformeerd over welke stappen de regering wenst te nemen met betrekking tot 148, heeft door een brief gestuurd aan de president. Een brief welke alleen voor de oog van de president bestemd was. Natuurlijk had ik het al toen gelezen in een van de media, wat niet zo erg kies was. Maar je voelde al dat doe problemen heeft. Nou heb ik niet de behoefte om te gaan bemoeien in interne aangelegenheden. En ik heb dus gezegd, kijk, ik zie alle hele tijd dat de zaak heel erg stroef gaat, dus laten we de zaak hier beëindigen. Ik zeg maar, jullie zijn zulke goede partners, we zijn zulke goede partners. Laten we samen kijken hoe dit naar buiten gaat. U mag een brief schrijven, maar u laat hem wel lezen, zodat we het samen naar buiten brengen. U kunt mij ook een brief laten schrijven. Ik laat u het lezen, zodat we het samen naar buiten brengen. Ik heb toen
Meneer Weidenbos van het kabinet zat aan het gesprek. De telefoonnummers zijn uitgewisseld. De voorzitter van het DOE heeft nog gebeld op het nummer om te kijken of het nummer klopt. En oom Shula dan tegelijkertijd zijn nummer. Het was een heel open, duidelijk, joviaal gesprek. En toen ik naar binnen ging om de rest van het collectief te informeren, las ik al weer in de media wat er waarover gezegd werd. Dat was weer ook niet zo erg netjes naar een partner toe. Dus het is duidelijk, de DOE is nu niet meer in de coalitie. We blijven even respectvol naar DOE. En de minister, als ik zijn woorden goed heb gevolgd via de media, heeft natuurlijk politiek volwassen. Ik ben voorgedragen door DOE, op basis van mijn technische skills. Maar als mijn partij eruit is, dan bied ik mijn portefeuille weer aan de president. Ik heb hem gezegd, dit verdient enige studie en vrijdag aanstaande mag u het antwoord van mij verwachten. Gistermiddag, toen ik hoorde die persconferentie ook op de radio, ik was aan het rijden, ik heb bijna aanrijding gemaakt, zoals ik geschrokken toen ik hoorde wat de heer Sarju zei. Ten eerste, zoals je zegt, het is inderdaad raar dat de heer Sarju daarbij zat en zo'n belangrijke bekendmaking deed. Waarom hij daar, in welke hoedanigheid hij daar was, weten we niet. Maar goed, hij schijnt een van de adviseurs te zijn van de regering. Dus waarschijnlijk was dat de hoedanigheid. Maar wat eigenlijk nog schokkender was, is dat hij dus zei dat die dam 2019 overgedragen gaat worden aan Suriname. Ik weet niet waarop dat is gebaseerd, want de achtergrond is natuurlijk dat Suralco is al weg uit Suriname, sinds een aantal maanden al. Suralco is nog steeds de eigenaar van de Afobakadam, die heel goedkoop stroom produceert, maar tegen een heel hoge prijs verkoopt aan Suriname. De gemiddelde kostprijs, wat het dus Suralco kost, is een halve US-dollarcent en ze verkopen het voor 10 maal zoveel, 5 US-dollarcent per kilowattuur. Dus je kunt zich voorstellen dat ze dus heel veel geld maken met die dam. Nu is het dan zo dat je Paranam sluit, dus je gaat weg uit Suriname, maar je gaat nog steeds die dam, de stroom die je met die dam opwekt, verkopen aan Suriname. Dus dat is helemaal onlogisch, want als je weg bent, ben je weg. Dan kan je niet zeggen, ik sluit Paranam, want dat levert me geen geld op, dus ik ga weg. Maar ik hou nog wel even de dam draaiende om flink geld te maken. Ongeveer 30 miljoen US-dollar wat ze per maand verdienen met die dam. Dus dat is 240 miljoen SRD per jaarbasis. Niet op maand, op jaarbasis. Dat is heel veel geld. 30 miljoen US-dollar? Per jaar, ja. Dus dat is 240 miljoen SRD per jaar. Wat Suralco verdient met die dam. En het kost misschien een 20 miljoen SRD. En dat geven we dus in feite gewoon cadeau aan Alcoa? Ja, dat is gratis geld wat Alcoa nu nog steeds verdient. Ook al zijn ze weg uit Suriname. Dus als je zegt, we krijgen die dam in 2019. Dus was na 4 jaar. Dus dat zou zeggen 5 jaar nadat ze weg zijn. Dan denk ik niet dat dat goed nieuws is. Dat is heel slecht nieuws. Want waarom hebben we die dam niet al lang gehad? Dus met andere woorden, in die 5 jaar tijd dat we aan het loskoppelen zijn, heeft Suralco dan 150 miljoen US-dollar verdiend? Ja, gratis. En ondertussen moet het volk van Suriname verhoogde stroomtarieven betalen? Ja, maar daarom zijn die stroomtarieven toch verhoogd. Omdat, een van de redenen is, kijk,
De overheid ging vroeger subsidiëren. Dus ze gingen subsidiëren. De stroomrekening aan Alcoa die werd verrekend met de inkomsten uit de bauxietopbrengsten, aluminium of alleen aan de verkoopopbrengsten. Op een gegeven moment is dat uitgevallen, dus je kan niet meer verrekenen. Ja? Dus je moet het nu wel cash gaan betalen aan Suralco. En als je het geld niet hebt, dan moet je dat geld van ergens krijgen. Wat doe je? Dan verhoog je die stroomtarieven. Ja. Dus wij met z'n allen bedrijven, particulieren, die betalen dus die rekening. Onder andere, er zijn ook andere uitgaven natuurlijk, dat is een belangrijke component. Wij betalen het uiteindelijk. Ja, dus met andere woorden, het Surinaamse volk wordt de dupe van slecht onderhandelen van het onderhandelingsteam van Suriname met Alcoa. Niet wordt, we zijn al de dupe. Ja, maar misschien heb ik het verkeerd hoor, maar ik meende me te herinneren dat de president toentertijd toch die MO in het parlement had teruggetrokken. Dus daarom schrok ik ook, heb ik bijna aanrijding gemaakt, meneer La Mohamed. Want die MOU die is besproken in de assemblee, in een comité-generaal, dus geheime vergadering was dat besproken. Het was ergens in november. En vervolgens was er een openbare vergadering. En daar heeft zowel de oppositie en de coalitie, dus zeg maar de eigen mensen van de NDP, die hebben allemaal stuk voor stuk gezegd: meneer, die MOU die heeft getekend met Alcoa, dat is zo slecht, dat kunnen we niet accepteren. Dat is voor Suriname zo'n slechte deal. Trekt u die terug en start u opnieuw met onderhandelingen. Dus ik leefde, en ik denk met mij samen anderen, of misschien iedereen, dat die MOU van de baan was. Maar dat blijkt dus nu niet het geval te zijn. Want er is dus duidelijk gerefereerd aan die MOU. En dat in 2019 pas die dam wordt overgedragen. Ja, maar betekent dat dan dat dus die MOU in ere hersteld is? Dus dat is die, kijk, dat is het onduidelijke toch? Als regering heb je iets gedaan, je hebt een MOU ondertekend. Het is discutabel of je als regering die MOU had moeten tekenen, want de Bruggeponde overeenkomst is bij wet tot stand gekomen. Dus je kan niet als regering, uitvoerende macht, kan jij niet een bestaande wet even nietig verklaren. Ja? Dus dat is 1. 2, het parlement, wat eigenlijk jouw toestemming had moeten geven om die MOU te tekenen, of überhaupt iets te tekenen, zegt heel duidelijk tegen jou: broer, trek dat ding terug. We gaan het niet accepteren. 1, je mocht het niet, en 2, het is niet goed. En nu blijkt het toch gewoon waarschijnlijk door te zijn gezet. Of ik weet het, dus niemand weet het. Dus het is heel erg een rare situatie. En ik denk dat de DNA-leden zo snel mogelijk de regering moeten gaan vragen wat nu precies aan de hand is. De Indiase minister-president Narendra Modi is deze week teruggekeerd van een 5-daags bezoek aan het Afrikaanse continent. Hij bezocht de landen Zuid-Afrika, Mozambique, Tanzania en Kenia. Modi wil de relaties met Afrika aanscherpen, maar zal het India lukken om de grote economische invloed die China in het werelddeel heeft bij te benen? Een reportage van de Arabische satellietzender Al Jazeera. India's Prime Minister tours Africa, raising his country's profile. What sort of economic and political clout is New Delhi seeking? Can it succeed in a continent dominated by Western and Chinese influence? This is Inside Story. Hello and welcome to the show. I'm Sami Zaidan. Indian Prime Minister Narendra Modi's African tour was intended to attract trade and investment. He's offered billions of dollars in credit and development financing to build what he calls a partnership for prosperity. But India is also playing catch up to China, which is Africa's largest trading partner. Modi says his focus is on human development through trade rather than the extraction of resources. Here's some of what he said in South Africa before he left for Tanzania and Kenya. India's growth story is one of the brightest spots, but India's economic advance
is not for the benefit of our society alone. It would be my effort that outcomes of our development partnership reaches those sections of our society who need it the most, especially our youth. Come, let us partner with each other and take advantage of the great opportunities that occupy our bright future. In 2014, China's trade with Africa stood at $200 billion. Electronics and textiles flowed into African nations, while African natural resources went to China. Well, that same year, trade levels between the US and Africa, for example, were half that figure at $100 billion. Meanwhile, Indian trade with Africa stood at only $70 billion. Last year's India-Africa Forum, hosted by the Indian government, brought all 54 African countries together for the first time. China's economic slowdown is forcing some African nations to look to India as an alternative. Its economy expected to grow at 7.5% and offers a large consumer market. Well, Prime Minister Modi's tour has taken him to Mozambique, South Africa and Tanzania. They and many other African nations are increasingly looking to India for investment to help their local industry and create jobs. Charles Stratford spoke to business leaders in Kenya's capital, Nairobi, the final stop on Modi's tour. This pharmaceutical company in Nairobi manufactures 250 medicines. It supplies the Kenyan government, local private companies and exports to countries all over Africa. It employs around 500 people. The raw product is imported from India. Pharmaceuticals, steel, machine tools and vehicles are among India's main exports to Kenya. In Africa, we really need to develop the pharmaceutical industry. We cannot just go and have imported materials coming in all the time as finished goods. We need to develop our industry. We need to create employment for our people. We need to be self-sufficient, just like India was and is right now. This is the largest of around 40 companies in Kenya that use Indian raw materials to manufacture medicines. Now, it's hoped that Prime Minister Modi's visit here is going to help generate more interest in investment and bilateral trade between India and Kenya. Annual bilateral trade at the moment stands at around $2.5 billion US, but around 95% of that is made up of Indian exports here, and that's huge as a trade imbalance. India has strong cultural and historical ties with Kenya due to their shared British colonial past. Around 130,000 Kenyans are of Indian descent, and they are an important link between the business communities of the two countries. Vimal Shah's company manufactures food and hygiene products. He employs 6,000 people. The company has factories across East Africa and exports to countries across the continent. The point is that there's a lot more happening in India, especially in the ICT sector, in terms of outsourcing, in terms of a lot of the soft issues where we can become the Silicon Savannah here, and we can actually use a lot of IT systems. India wants to expand into new regions, especially former French and Portuguese colonies like Senegal and Mozambique. India's trade with Africa was worth around $70 billion in 2014. In contrast, China's trade with Africa is worth around 3 times that amount. But African countries are looking for an alternative to the Chinese business model, which tends to involve Chinese state enterprise and low-interest loans in return for favourable access to mineral and oil projects. India's 1.3 billion people needs food, and those are the materials that we export to India. We need to exploit our land more and feed India. The combined population of Africa and India amounts to more than a quarter of the world's population. Better business ties could improve hundreds of millions of lives. Charles Stratford, Al Jazeera, Nairobi.
Let's bring in our guest into the show now. We have in Nairobi joining us via Skype, Alex Awiti, Director of the East African Institute at the Aga Khan University. In New Delhi, Malancha Chakrabarti, an Associate Fellow at the Observer Research Foundation. And in Hong Kong, we have China analyst Andrew Leung. Welcome to you all. They say ladies first, so let's start with Malanja then. What do you think ultimately India is seeking from Africa? There are a number of things that come into play. For instance, the first point that I would try to make is that India and Africa have traditionally shared very good relations. We were part of the anti-colonial movements, so that kind of goodwill is there. But what has improved in the last 10 years is economic ties between India and Africa. So India's economics is going to play a very important role in furthering India's interests in Africa. Within the broad realm of economics, as I may put it, I think the sectors which are of main interest are the energy sector, the agriculture sector, pharmaceutical sector. All right, interesting. Andrew Leung, Africa, an important destination or source for the Indian economy. The same could be said for the Chinese economy. Do you see a bit of rivalry breeding there between New Delhi and Beijing? Well, naturally, there's, if not covert, but at least a kind of hidden rivalry, not only for India and China in Africa, but in other theaters as well. For example, in the Indian Ocean and the South China Sea and so on. There is the rivalry is to in terms of international influence and power projection, both as rising global powers. But on the other hand, as far as trade and investments are concerned, India's future economic trajectory has to depend on creation of jobs and also industrialization. Now, for industrialization, India has to import energy from outside India. In fact, by the year 2040, India's dependence on foreign import of energy will be as much as 90%. And of course, Africa is a very important source. Now, as far as compared with China, China, of course, has been exploiting India's resources, but China's development model is not just infrastructure for resources. It's not just trading resources, but it's also building necessary infrastructure, roads, highways, utilities, as well as schools and hospitals. And this infrastructure development is essential to India's to Africa's economic trajectory. But on the other hand, besides rivalry, there's also a hidden agenda as far as the modus visit is concerned. And of course, is seeking a future position, membership, a permanent member of the National Security Council, and for which African countries support. Okay, well, hang on, Andrew. We'll come in more detail later to the question of perhaps some of the political role. But you mentioned a lot of really interesting points there about the different approaches of China and India towards Africa. I want in a moment to pick up on that theme, but before we do, I want to turn to Alex first and ask the question, Alex, at the end of the day, I mean, having people competing for your attention, that sounds like a good thing. Is that only good news for Africa and Africans? Well, I think to a very large extent, Africa is in somewhat an enviable position, but I think it's also fraught with a lot of risks, and I think it's a pretty tricky time for Africa, especially given the extent to which it can navigate this very complex kind of self-vested interest state of play. And I like to think about the renewed attention to Africa as maybe the 21st century scramble for Africa. You know, we just had Benjamin Netanyahu visit Kenya, Ethiopia, Rwanda, and Uganda, and we had the Turkish president visiting here. The Chinese president and prime minister have been kind of all over across Africa. But I think what is interesting is going to be the models of partnership that these two Asian giants are going to structure across Africa. Of course, China is now widely perceived as being much more extractive.
and its development footprint is driven basically by state corporations, in huge infrastructure deals and cheap loans. I think what India is suggesting is kind of a more trade-driven relationship. But I think India has many advantages culturally and from a historical perspective, given the kind of common political heritage with a lot of African countries, especially Kenya, Tanzania, and maybe Alex, do you think to some that extent, means that India can catch up with China? I mean, $200 billion, that's a big number to catch up on, isn't it? I think India has a potential. I think it's not really. I wouldn't want to think about it as the volume of direct foreign investment flows, but I think it's the quality of that investment. And I think one thing that makes India a little bit different is the fact that it has a huge diaspora in Africa. There are a resident population, citizens. If you look at the structure of commerce and industry and banking and financial sector, a lot of the dominant economic and financial players in Kenya, Uganda, Tanzania, Mozambique are actually of Indian descent. So if they get the backing and the blessing of their governments, they can really change the quality of the relationship between Africa and India. Interesting. Malancha, just how similar is India's economic approach to Africa when you compare it with China? That's a very interesting question, you know, because in the past few months or even the last couple of years, there is a lot of talk about India and China and the competition for African resources. But what is interesting is that, you know, just a few years ago, the Western media was sort of trying to project that, you know, India and China are together in this new scramble for African resources. But I would urge everybody to go for a more sophisticated analysis of the engagement of both India and China in Africa. For instance, when we talk about energy, it is not only something like oil that India imports from Africa. India exports a lot of refined petroleum oil to African countries. So it is not just that India is going in to just extract the oil. It is also exporting refined oil, which is of interest for African countries. Secondly, we tend sometimes to not give adequate attention to renewable energy, which is a critical sector. Now, renewable energy is a sector which India is particularly interested in, and last year the Prime Minister announced the solar initiative, and both Africa and India have a lot to gain because India and Africa have huge development concerns. We still have a lot of villages which are not electrified. So people, off-grid electricity, solar lanterns are both important for India and Africa. But hang on, Malancha, what do you make of those who argue that there is one basic commonality? While China has been criticized perhaps by countries which are envious of it, perhaps for good reasons, but China's been criticized as focusing simply on an approach of taking resources out of Africa. Isn't India up to the same thing? 84% of India's imports from Africa in 2014 were raw materials, according to Brookings. Which is true. I mean, it is not wrong. It is absolutely true that, you know, if you look at the trade composition for both India and China, Africa is largely a raw material exporter, and one cannot contest that. And one will not be able to, negate the facts. But where the difference lies is in how things are moving. For instance, although overall we've criticized China for extracting resources, there are instances where refined, for instance, I can give the example of Democratic Republic of Congo, where there was a shift from export of raw copper to refined copper. So a lot is more complicated than just looking at aggregate figures. I would suggest that, you know, we look at country level data, then things are slightly more different. Even in case of India, India of course needs energy, it needs oil, and it is importing a lot of oil. But
All right, let me turn back on that point to Alex for a moment before we go back to Andrew. How much of India's investment or China's investment is actually going towards developing production, industrial capacity, something that moves Africa up the value chain? Well, I guess to a very large extent, if I may speak for maybe Tanzania and Kenya, India, China has been invested hugely in developing and modernizing the railway system, moving these things from up to standard gauge railway. And I think that, from an economic connectivity perspective, has huge opportunities to help kind of integrate with national and regional economies much better. China is making huge investments in the education sector through direct and direct support to universities. We have a huge number of centers of Confucius centers across Kenyan universities, and there's an increasing number of Kenyan students who are going up to China. So I think, as Malancha said, it's certainly more complex than the movement of raw materials. But I think, having said that, I think the fact that there's a huge trend imbalance right now in the favor of both India and China is really not the problem of those two countries. I think it's really, can Africa invest rapidly to ramp up its capacity for more equitable partnership, to be an equal player in this complex globalized arena? So I think a lot of that is going to be, can Africa be very strategic in the types of partnerships and deals that it strikes that helps it to build its capacity? That's a good point. Let's take that to Andrew. What do you make of that argument that perhaps the level of governance in Africa is not at that stage where they can actually strike good deals that are really in the national interest, and based on that, the quality of benefit to Africa is not as much as it is to perhaps China or India when one looks at the trade and investment relationship? Well, in fact, the shape of Africa is changing in that in the next couple of decades, we are going to see more and more of this kind of African middle class coming into the picture. By the year 2025, for example, nearly two-thirds of Africa's population will be middle class, and then their aspirations are much higher, and they seek more well-paid jobs rather than jobs in agriculture. So I think for that they need a great deal of infrastructure building, a great deal of capacity building in terms, as I said, of more factories, more skills training, as well as schools and hospitals, and access to education, for example. I think this is the agenda of Africa's future development, focusing more people-centered kind of development. Now, for that, China engagement of Africa has been very, very strong in terms of building schools, hospitals, highways, and so on and so forth as a package. In fact, you can say that China's engagement with Africa is infrastructure for resources. Now, on the other hand, the other scale, right. A very distinctive China's model is the creation of special economic zones throughout Africa. I mean, these are very large economic zones managed by Chinese companies, but also creating a lot of local jobs. So I think that that's a very, very big difference. Plus the fact, of course, China, through the engagement with Africa, brings Africa's kind of export into the world markets, as China is at the hub of the world production and value chain. All right, let's shift gears a little bit and talk about perhaps the political goals. Yes, I was just coming to you, Malancha. You know, earlier on, Andrew mentioned perhaps some of India's political goals in Africa, a permanent seat at the UN Security Council, African backing for membership at the Nuclear Suppliers Group. There surely is quite a list of perhaps political goals for Narendra Modi when he's touring Africa too, and not just economics, right, Malancha? Yes, absolutely. There are a number of political goals, and you've mentioned about Nuclear Suppliers Group and also the permanent seat which India has been vying for a long time. So African vote becomes very important. But also we must remember that we've partnered with Africa in WTO for a long time. We have a history of partnership on economic issues, particularly on agriculture issues in WTO. So these are some of the issues that are very important
and critical for India. But I would like to add a little bit to what Andrew said. I do not completely agree with his argument on job creation when it comes to China, because I have come across a lot of literature and a lot of protests. Chinese investments as well as even Chinese development finance has come in for a lot of criticism, because they are typically large investments. They just come, build the school, hospital, or the bridge or the project, and they are made largely by Chinese labor, which has been a bone of contention. Right. On the other hand, India has a better track record when it comes to creating local jobs, and India also helps in upgrading African capacity. So I think that's one of the reasons why India scores over China, although China has a much larger, operates at a much larger scale. Talking of Andrew, I want to come back briefly to you. Do you think China is going to continue to resist the sort of political moves which India is trying to make to get backing for membership of the NSG, the UN Security Council, and so on and so forth? As far as the National Security Council permanent seats are concerned, I think there is also a movement amongst the developing countries, India particularly, but also Africa. Some of the African nations are beginning to question, why is Africa not represented in the Security Council? Now, as far as China is concerned, if only India is admitted, then of course India is as ally with the United States, has got more relationship with the United States, a stronger alliance with the United States compared with China. But if Africa is brought into the Security Council at the same time, this would act as a balance in China's favor. So I think that China is not totally, would not be totally against the idea of expanding the membership of the national permanent seats, provided that both Africa and India are brought in at the same time. All right, we've got about a minute left, so I want to give it to Alex, because I could see you were angling to get in a moment ago. Go ahead, Alex. So I just wanted to speak to a point that was raised by Andrew regarding kind of Africa's kind of future going forward. By 2025, we'll have two-thirds of Africa might actually consume at the level of the middle class. But I think there's a very interesting point here. While right now the African economy is largely driven either by agriculture and export of raw materials, there is a trend of a service component that is becoming a critical driver of the economy. And a lot of us might think that Africa might actually skip the industrialization phase. And that's where kind of the mass creation of jobs might actually lie. So what I'm thinking about is, how can Africa begin a conversation with India and China that enables it to ramp up its industrial capacity, build the human capital that can help move Africa into an industrial phase. What we're seeing that drives largely the service sector is the cheap imports that come from India and China that are basically creating massive amounts of retail that is characterizing a lot of the new urban Africans, most of the telecom, and all of these other kind of financial services. But these tend to create very few jobs, and it helps to really exacerbate the unequal distribution in terms of the economic growth that Africa has experienced in what is now characterized as Africa Rising. So I think Africa, the question is, does Africa have the sophistication in terms of diplomatic capability to push for a more enlightened relationship building, especially between China and India? That's a question, of course, time will answer. Thanks now to our guests. Unfortunately, talking of time, we are out of time. Let's thank our guests, Alex Awiti, Malancha Chakrabarti, and Andrew Leung. Nangawamping anomo Bravo no kanya Edu anu orelegismo Nyame nanga pinga yusa ondro pemi kuturu Manasari kuturu